Een Chinees vindt dat hij een vrij leven heeft. De overheid zorgt voor hem en helpt hem. Maar wat vinden wij van de Chinese vrijheid? Wij vinden China een onvrije staat. Mensen worden achtervolgd en de overheid stippelt alles voor ze uit. Noemen wij dat vrijheid? Wat is vrijheid? In de dikke vandalen staat het vrij zijn in onafhankelijkheid, vrijheid, blijheid. Iedereen mag doen wat hij zelf wil. Wat een betekenis. Maar is vrijheid zo makkelijk om uit te leggen? Nee. Er zijn duizenden, nee miljoenen, nee miljarden betekenissen voor vrijheid. Vraagt aan een Chinees, een Fransman, een Duitser of, dichter bij huis, een klasgenoot. Krijg je hetzelfde antwoord? Nee. Ik ben een gigantische geschiedenisnerd, dus het spijt me alvast voor de halve geschiedenisles. Maar toen wij vrij werden gemaakt door de Galliëren, 75 jaar geleden, werden we eigenlijk in een kapitaal systeem gezet en in een koude oorlog vastgezet. Ook de oude satellietstaten werden bevrijd, maar werden vastgezet in het communistische systeem. Als je die twee systemen vergelijkt, was het kapitale systeem een stuk vrijer. Zolang je een goede baan had tenminste. Zo niet was het leven echt geen haar beter dan in de communistische landen. De mensen die dus minder geld hadden, waren voor hun gevoel niet vrij. In de communistische landen waren de wat armere mensen juist een stuk tevredener. Waar was je vrijer? Als we het over vrijheid hebben, waar baseren we dat dan op? Je kan het van de economische kant zien, maar je kan ook kijken naar de etnische kant. Het is dus de vraag, wat tellen we mee? Dat is moeilijk, maar wel heel belangrijk. Kijk maar naar het Nazi-Duitsland. Men begon met niks, maar het ging steeds en steeds beter. De inkomens stegen, men kon steeds meer doen. Maar het land veranderde langzaam in een dictatuur. Men mocht zich niet meer met de politiek bemoeien. Als je in een rijk land leeft en er is veel economische vrijheid, maar je mag je niet met de politiek bemoeien, is dat dan vrij? Wat tellen we zwaarder mee? Dat is best lastig. Vrijheid geef je door. Dat is dé slogan van het 4 en 5 mei comité. Maar wat geven we nou precies door? We geven de gevoelde vrijheid door. We geven door wat we van onze ouders hebben meegekregen. Overal ter wereld is die vrijheid die ze doorgeven anders. En dat blijft omdat we allemaal toch anders leven en we allemaal anders denken. En alhoewel vrijheid voor iedereen iets anders is en het overal anders ervaren wordt, kunnen we met iedereen toch die conclusie trekken dat vrijheid iets bijzonders is. Ook de generaties na ons hebben recht om in vrijheid te leven en daarom geven wij vrijheid door.